Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Koninklijke Marechaussee heeft dit weekend bij het doorzoeken van het marineschip Zijne Majesteit Johan de Wit in Den Helder dit weekend 11 kilo cocaïne aangetroffen. Het marineschip was donderdag teruggekeerd uit het Caribisch gebied. Op 24 september op Curaçao waren er bij een Nederlandse militair drugs aangetroffen en er waren sterke aanwijzingen dat er ook verdovende middelen aan boord waren. Daarom was besloten bij terugkeer van het schip uit het Caribisch gebied een grote zoekactie te starten. Het gebeurde onder meer met honden van de douane en inzet van heel veel mensen. Er is een akkoord bereikt tussen de RDK en Refineria Isla. 2 weken geleden ontstonden er problemen toen RDK beslag legde op gelden die bestemd waren voor de raffinaderij. Werknemers van de raffinaderij gingen toen de straat op en protesteerden tegen de handelswijze van RDK. Nu is besloten dat er geen beslag meer wordt gelegd door de RDK. Tegelijkertijd zal de raffinaderij beginnen met het betalen van de achterstallige betalingen. Op deze manier is er een vreedzaam einde aan een gespannen situatie gekomen, zo meldt de Extra vandaag. Een grote ruzie tussen 2 agenten afgelopen weekend. Een agent kwam thuis en trof niet alleen zijn echtgenote aan, maar ook een collega. Dat leidde tot een enorme discussie en een ruzie tussen de 2 agenten. Op sociale media verschenen berichten dat er wapens waren getrokken, maar dat heeft de politie later ontkend. De politie wil de zaak intern oplossen met de 2 agenten. Extra meldt vandaag dat er veel twijfels zijn over de toekomst van de Girobank. Dat weten bronnen te melden. Wellicht wordt de bank al binnen enkele maanden failliet verklaard, aldus de Extra. Girobank staat al sinds 2013 onder toezicht van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten en kent nog steeds een grote schuldpositie. Eerder dit jaar werd de Banco del Orinoco al failliet verklaard. Zondagochtend hebben nog onbekenden geschoten op een huis in de Batavierwijk. Zowel in het huis als in de witte BMW die voor de deur stond zijn veel kogelgaten aangetroffen. De buurt is direct afgezet door de politie voor nader onderzoek. Op dit moment weet de politie niet wie er achter de actie zit. Afgelopen weken zijn verschillende huizen op Curaçao door onbekenden onder vuur genomen. Curaçaose tennisser Jean-Julien Royer heeft gisteren op het indoortoernooi van Basel in Zwitserland zijn tweede titel van het seizoen veroverd. Samen met zijn Roemeense dubbelpartner Horia Tecau won de dubbelspecialist in de finale van de Amerikanen Taylor Fritz en Reilly Opelka. Eerder dit jaar wonnen Royer en Tecau al het Masters toernooi van Madrid. De Argentijnse president Mauricio Macri moet zijn plek afstaan aan de centrumlinkse advocaat Alberto Fernandes. Een groot aantal van de bijna 34 miljoen stemgerechtigden koos zondag tijdens de presidentsverkiezingen voor advocaat Fernandes. Hij was voorafgaand aan de verkiezingen al de grote favoriet voor het presidentschap. Macri was president sinds 2015. Bij zijn aantreden beloofde hij de economie van het Zuid-Amerikaanse land uit het slop te halen, maar het is hem niet gelukt. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.